Nou, het verschil tussen de huishoudbeurs in de regio Amsterdam en de lentebeurs in Maastricht is 200%. En seks is net zo normaal als eten. Iedereen doet het. Of alleen, of met z'n tweeën, of in groepsverband. Alleen de schroom van de mensen hier in Limburg om erover te praten, om er sowieso al aan te denken waar andere mensen bij zijn, is heel groot. De mensen hebben problemen om hier in de stand te komen, laat staan een erotisch artikel aan te schaffen. En in de regio Amsterdam gaan ze tijdens het koffiedrinken, zetten ze de speeltjes op tafel en dan laten ze aan iedereen zien, omdat ze er trots op zijn, dat ze kunnen genieten van dat stukje in hun leven. En daar hebben de mensen hier heel veel moeite mee. En daarom is het voor ons niet een succes om hier te zijn nu. Maar wel promotioneel. Promotioneel om naamsbekendheid te creëren en te hopen dat hier de mensen toch langzaamaan die schroom een beetje laten varen. Om toch te genieten van erotiek. Erotiek is niet vies. Erotiek is liefde samen met je partner of samen met jezelf. Als je van jezelf houdt, kun je ook van een erotisch speeltje houden. En dat heeft niet te maken dat je dan ordinair of vies bent, want seks is niet vies. Dan vind je de zuiderling ten opzichte van de westerling dus nog steeds verlegen. Ik wil het woord stiekem niet in de mond. Nee, stiekem absoluut niet. Ik denk dat het te maken heeft met wat je gewend bent, wat je van je ouders meekrijgt. En 50, 60 jaar terug was seks voor een hele hoop mensen puur voor de voortplanting. En seks is iets om te ontspannen, seks is om te genieten. En seks is ook liefde voor je partner en voor jezelf. Okay. Maar Christine natuurlijk heeft een open formule. Jullie zitten in het zuiden met diverse winkels, ja. Hele Maastricht. Dat betekent toch dat er inmiddels die drempel al heel laag is? Voor de mensen die de winkels willen bezoeken, is de drempel laag. Maar er zijn nog tienduizenden mensen die de winkel niet durven te bezoeken. Maar zouden willen. En dat zou je gerust kunnen doen. Er gebeurt in de winkels niks anders dan bij de bakker op de hoek. Daar loopt een verkoper die verkoopt brood. En bij ons lopen de verkoopsters die verkopen erotische attributen. Variërend van een olie om je eigen te laten masseren tot een glijmiddel en een erotisch speeltje. Met een prijsverschil van 10 euro tot 150 euro. En die keuze maak je zelf. Hoeveel geld is het je waard om dat eraan uit te geven? En natuurlijk heb je het niet nodig, maar het is een aanvulling op je leven. Maar heeft u het gevonden, dames? U bent moeder en dochter. Gelukkig wel. Maar u vindt het wel leuk dat Christine Duc hier op de huishoudbeurs staat? Ik had er al, ik hoor alleen van mijn dochter van. Ik denk, dan moet ik toch eens kijken gaan hoe dat in elkaar zit. Dus, maar u kunt het wel vinden? Nee, ik niet.